Fietsen, ja, dat zijn hun kindje. Dus er zijn echt wel gasten die graag hun fiets op de kamer willen. Ja, dat is even wennen. Sommige wielrenners hebben nu eenmaal hun eigen gebruiken. Het Maastrichtse B&B-echtpaar Hermans heeft 3 jaar geleden de knoop doorgehakt. Ondernemer onder de Spaanse zon. Langzaam afgezakt richting het zuiden, uiteindelijk hier terechtgekomen. En de intentie is altijd geweest wel om iets te beginnen. Alleen bed and breakfast niet echt in het begin, maar dat later is wel gaan leven. Ondertussen weten de Limburgse wielrenners hun te vinden. Mede dankzij de uitdagende omgeving in de buurt van Kalpen. En niet alleen de tourfietsers. Limburg Cycling gebruikt Casa Mistela, zoals het huis heet, als uitvalsbasis voor hun trainingskamp. Het is heel fijn, want het is een Limburgse gastvrouw en gastheer. We hebben andere jaren ook wel eens in een hotel gezeten en dat is een stuk onpersoonlijker. Dan zijn het gewoon 2-persoonskamers en dan is het wat lastiger om de renners te zien. En hier zitten we allemaal samen aan de eettafel. Op die manier is het eigenlijk een hele grote meerwaarde voor ons om hier gezamenlijk in een huis te zitten. Uiteindelijk moeten wielrenners niet te veel stilzitten, maar kilometers op de fiets maken. En dat gebeurt ook overdag. En als ze dan terugkomen, merkt het echtpaar Hermans meteen of er goed getraind is. We merken dat vooral aan de hoeveelheden die ze dus eten. Koolhydraten eten, dat is belangrijk. En dat weet ondertussen ook John Hermans. Hij heeft iets speciaals zelf ontwikkeld om het energielevel van de renners weer snel aan te vullen. We merken ook dat ze helemaal verliefd zijn op het brood van John. Dat hij zelf bakt, het havermoutbrood. En niet alleen zijn brood moet renners naar grote hoogtes brengen. John is af en toe ook mental coach. Met tips gestaafd op eigen ervaringen. Als je iets wil, voer het uit. Dat heb ik ook tegen de jongens hier gezegd. Als je een droom hebt, jaag hem na.